De ijsvlier van Tialf krijgt er best van los van topreedrieders. De oude Friese juster, de maat is vol. We zien geen verbetering, niet topsportwaardig. Net alle rieders en trainers binnen Sahut in haar oordeel, maar hoe één ding binnen ze het eens. De kwaliteit van het ijs op Tialf is alle dagen oors, soms echt min. Ja, natuurlijk. We hebben er allemaal wel last van. Dus als gisteren is het ijs dan wat minder. Dan zie je ook al aan het ijs dat het een beetje wat doffer is. Ja, als je topsporters die streven altijd in het maximale. En die proberen op elk detail wel zijn 100%. Ja, en dat kan een keertje minder wezen. Als het boeten wat minder waar is, dat er meer vocht in de hal is. Alleen nog, ik vind het een beetje een storm in een glas water. Nou, ik vind, er wordt nu net gedaan alsof het hier een soort van modderbaan is waar we ons doorheen moeten werken elke dag. Het is best gewoon goed ijs en wij kunnen hier perfect trainen. Alleen, er was laatst wel een dag, toen hadden ze iets raars over het ijs gedaan. Dat had echt effect op de ijzers. Hè, dus dat was wel echt een slechte zaak. Daar waren wij ook niet blij mee natuurlijk. Maar over het algemeen vind ik het best prima. Het is natuurlijk net heel constructief. Hè? Het is gewoon eventjes in de romte wat droppen. Vind ik persoonlijk. Dus ja, het constructieve is zo wijs om het gewoon intern te houden. Er is misschien al een rieders en er is misschien al een ijsbaan. Dat er wel wat barremat onder de ijsvlier is wis, erkent directeur Mark Winters. We zijn op dit moment bezig met aanpassingen aan ons watercirculatiesysteem. Vrijdag de eerste aanpassing, komende vrijdag de tweede aanpassing. En ik verwacht eigenlijk binnen nu in een paar weken progressie. En dat zou op dat punt mooi op tijd zijn voor het grote toernooi. En ligt u er wakker van? Slaap uitstekend. Zolang wij maar inderdaad vertrouwen hebben in waar we mee bezig zijn. Een plan volgen en daar zijn we mee bezig. Dus ik heb alle vertrouwen in dat we de komende weken stappen gaan maken. En dat is ook de redelijk prima slaap.